34. Dat is er nog niet hoor, maar die komt zo. Vertel me vast. Ja. Is goed. Als je de koppeling zet, dan horen we nog net even het sitrap van de Solo. En dan zet er nog maar in hoor, want ik zie hier nog niks. Is goed joh, gaan we die kant op. Jo, hi. Even kijken, ja, het Solo komt net aan. Dus ik heb hem, als het goed is staan we gekoppeld voor de sitrap. Iemand in het water gesprongen, dus die dreigde ermee, TS. Iemand in het water gesprongen. Als het goed is moeten we aanrijden via als ik goed begreep, via de Rooseveltlaan. Dat zou ook wel logisch zijn. Oh, dus een TS. Oké, dit is dus gewoon terug. Dezelfde weg terug de brug over naar het oude Rijn. En wie heeft de melding gedaan dan? Weet ik niet, maar brandweer heeft hem uit het water inmiddels. Oké. En dat we even die isolatie dingetjes hebben. Ja, hij ligt ingepakt al. Ja, wij hebben dat spul in jouw deur denk ik, ja of niet? Dat dikke isolatiepakket. Ja, zit ook. Ik zal het achterin even warm stoken vast. Maar hij heeft zeker... 41, 134, die staan met elkaar aan de koppeling. Zeker 10 minuten in het water gelegen werd er gezegd. Nou, dat is vrij lang... Werd er gereanimeerd of niet? Of nee, volgens mij niet. Nee, maar hij valt wel steeds weg. Dan zie je het heel meer gewoon. Ja. Oké. Ja, ontkleden en inpakken. Ja. En mogelijk wat nog sederen. Maar dan zou ik dat ontkleden in de auto doen dan, want hij ligt nu ingepakt. Ja, we moeten even kijken. Ik ga niet heel moeilijk met alle natte zooi doen in de auto. Als het... of je nou 2 tellen... Oh, hierboven. Kan hem op de speaker zetten ook dan? Dat ik gelijk mee luisteren. Ja, maar... Hoi. Hey. Oh, jullie rijden de kant op. Ja. We pakken hem via de parallel, hè? Wij pakken via de parallel. Ja, Rooseveltlaan, klopt dat? Ja, Rooseveltlaan. en dan pak je hem via Hooggelegen, dan moet je inderdaad naar de Rooseveltlaan. Ja, ik heb de Rooseveltlaan erin staan nu. Onder het viaduct. Ja, heb ik erin staan nu. Ja, nou mooi man. Nou, dan komt het helemaal goed in, die staan in de koppeling. Ja, oké. Nou, succes. Hoi. Yo, hoi. Ik had het gelijk maar even aangepast dan. Hier is de Solo. Weet niet. Klopt. Yes, thanks. Halve graad buiten. Ja. Ken jij de weg? Nee, maar ik heb wel in mijn hoofd hoe het aan moet komen. Niet een stukje door de wijk, maar richting het oude Rijn zeg maar. En daar moeten we ergens de wijk in om bij die weg uit te komen. Onder het viaduct, onder de brug. Zo de snelweg over zeg maar.
Ja, dat is wel het meest even veilig. geen risico. Als ze bovenop de rem gaan staan, dan komen ze nog net zwart op me af. Nou, dan kunnen we langs, want die bus die gaat daar. Zo, onderaan de wijk in Boete. Dit is de brug waar die vanaf gesprongen is. Oh, is hier vanuit deze brug gesprongen? Ja, als het goed is wel. Ja. Nou, Dus dan neem ik aan als we hieronder moeten zijn. Zie je al iets misschien? ik weet ook niet. Ja, ja. Nee. En dan werd hij nog gelukt dat hij niet erboven op een boot is gesprongen of zo. Ja. Ja, die kan je rechts. Ja. Het ziet eruit als een ijsbaan, hè? Ja. Het valt gelukkig mee. Een ruime bocht. Oh, hier is nog wel glad. Hier is het nog wel glad. Ja. Ik zie nog steeds niet. Nee, maar het We zal- moeten zo aan het eind. Hè? Nou, dat is politie. Wie? Oh, daar staat ze met een zaklamp. Oké. Ja. Is die solo er ook dan? Daar loopt ook, denk ik. Niet recht doorrijden. In de kom. Jo. Is hij blind? Heel wat eenheden op de been. Ik weet niet waar die... Dus jullie misschien iets naar voren rijden met Hij ligt in de tankoutspuit. Als het tank Ja, uit. binnen. Middenin. Naast. Hij ligt hier middenin. In Ja. het tuinpad ligt hij. Oké. Is goed. Ja. Waar zijn zijn spullen? Dit zijn de spullen? Ja. Gewoon even zo... Met de klep ernaast. Huh?
netjes. 36,8. Ja, netjes. Hoe lang is het aanrijden? Nou, ik denk zeker een minuut of 10 nu.